En komt het misschien tot een counter. Wat gaat de scheidsrechter met deze situatie doen als Gods daar wordt vastgehouden? Het is nog een hele afstand te gaan, maar hij geeft wel rood. Gods maakt geen overtreding, dat doet Romao wel. En dat wordt beoordeeld als een doorgebroken speler. Dat is goed gedaan. Taylor, Mika Gods, makkelijk. Gods, Weghorst, moeilijke hoek. Weghorst, nou binnenlopen en zo staat Ajax met 1-0 voor. Kenneth Taylor met de openingstreffer in deze wedstrijd. Vince Jim, Weghorst kan laten lopen, Gods loert. Dit is ook een goede bal zeg, Weghorst met de mogelijkheid Weghorst. En dan rebounder Rasmussen doet daar toch betrekkelijk weinig mee. Rasmussen, nou 4 tegen 2, dit zou Ajax moeten uitspelen. Rasmussen zou moeten opkijken. En dan legt hij hem op de stip. Nou, dat is de volgende twist die je toch niet 1, 2, 3 zag aankomen. Treft zeker vanaf de stip in Almelo. Nu in Azerbeidzjan, Weghorst 2-0. Ajax speelt niet goed. Maar verdubbelt hier de marge ten opzichte van Karabach. Benzia. Goede ingreep van Rensch. Uitstekend gedaan van de rechtsback. Ekpom. Nou, heeft Gods bij zich. Weghorst is ook onderweg. Gezien. Ekpom. Ah, dat is een goede aanval. Mooie goal van Ajax. Dan wordt het 0-3. Met nog een kwartier te gaan. Zo, Kai, die krijgt er een schop zeg. Dat is een vervelende overtreding. En geel, ja, dat betekent dat hij kan gaan. Maar zoals gezegd, het resultaat is maximaal. Ajax 7 punten na 3 wedstrijden. En de volgende Nederlandse zege in Europa. Karabach wordt met 3-0 verslagen. Wout, waar mag ik je als eerste mee feliciteren? De winst, je goal of je assist? De winst. Ja. Hoe vond je het vandaag gaan? Het was een pittige wedstrijd, hè? Ja. Eind goed, al goed. We zeiden net in de kleedkamer al, nou, die weten waar ze staan. Maar nee, gekscherend natuurlijk. Want we hebben het lastig gehad. Zeker in de beginfase. Uiteindelijk na die rode kaart, denk ik eerste helft wel... Ja, dat je wat beter bent, dat je wat beter ook in de wedstrijd komt. Dat resulteert ook in een voorsprong. Alleen, ja, ook doe je jezelf ook gewoon heel vaak, breng jezelf toch in de problemen. En dat doen we vooral zelf. Dat is wel iets waar we in moeten gaan verbeteren. Uiteindelijk ook in de tweede helft, zelfs met een man meer. Maakt ze het je gewoon heel erg lastig. En hebben we het gewoon lastig. En is uiteindelijk de 2-0 met die penalty is een belangrijk en bevrijdend moment. Dus ja, eind goed, al goed. Maar er is wel echt wel ruimte voor verbetering. En daar moeten we wel kritisch naar gaan kijken. Helpt jouw ervaring dan ook in zo'n wedstrijd? Ja, natuurlijk probeer je dat over te brengen en ook in de rust. Je weet natuurlijk wat zij ook willen, die rode kaart die ze hebben gekregen. Dus ja, ze waren niks anders aan het doen dan daarom vragen en kaarten. Dus ja, dat zeiden we wel in de rust ook van jongens, één ding moeten we niet gaan doen. En dat is daarin in het mes lopen met nog een tweede gele kaart of iets van een overtreding wat aanleiding geeft. Dus ja, dat probeer je wel te communiceren en dat breng je over natuurlijk. Alleen, uiteindelijk, wat ik zeg, hebben we de rust denk ik wel... bewaard en uiteindelijk kunnen vinden. En uiteindelijk is 3-0 uit. Gewoon een hele goede uitslag. We staan er super voor. Ook na die 4-0 tegen Besiktas, ook die doelsaldo van +7. Dat kan ook zeker belangrijk gaan worden denk ik op het einde. Dus nee, fijn. Dus een heel goed gevoel dan nu. Zullen we het over die goals gaan hebben? Die eerste, hè? Wat gebeurde daar nou precies? Ja, ik zag Kai niet uit mijn linker ooghoek en ik... Eerlijk? Nee, altijd eerlijk zijn. Nee, ja, Mieke gaf hem mee en ik... Hij kreeg hem iets aan de buitenkant, waardoor ik zelf ook een beetje een lastige hoek kreeg. Ik wilde hem gewoon laag in de verre hoek schieten. En ik schoot hem eigenlijk tegen de verdediger iets aan. Dus hij kwam volgens mij op zijn kuitbeen, waardoor hij precies voor Kenneth kwam. Dus kwam helemaal mooi uit. Dus tellen hem als een assistje. En dan die penalty, Wout. Neem ons even mee in dat moment. Lijkt me ontzettend lastig in dit stadion. Het was chaotisch. Lasers op je. Hoe was het? Ja, nou, dat heb ik kunnen oefenen. Want de laatste keer in Nederland zelf had ik ook een laser, maar toen ging het niet helemaal goed. Nee. Ja, goed, uiteindelijk moet je dan proberen je kanten te pakken. Het duurde ook nu weer lang. Dat was tegen Raakers ook het geval. Dus ik liep ook nog een keer terug naar de bal. Om even de rust in het moment te vinden. En uiteindelijk reageerde ik op de keeper. Koos ik eigenlijk mijn hoek en zat hij er goed in. En je ging ook juichen. Kun je even vertellen wat je nou precies deed? Ik kon het niet goed zien, maar het leek iets op 3 kruisen. Ja, mooi. Ja. Dat had ik al eigenlijk een paar keer gedacht. Toen zei wat ga je nou doen? Ajax gerelateerd.
Maar ja, de vorige keren was ik vooral een beetje door het dolle heen, dus vergeten natuurlijk. Maar was inderdaad zo bedoeld, want heel vaak krijg je natuurlijk op de dag vandaag van succes. En ook wel van de Ajaxiden of Ajax-fans. En heel vaak sturen ze dan deze 3 kruisen. Dus vandaar leek me dat wel leuk. Ja, je had eventjes kunnen oefenen en kunnen nadenken in ieder geval over het juichen. Dus dit was hem uiteindelijk. Je zit er lekker in, hè? 3 wedstrijden op rij gescoord. Gaat goed. Ja, nee, dat is super fijn. Daar leef je van. Als spits is dat wat je wil. Je elftal op die manier helpen en ook daarin nu verantwoordelijkheid pakken. Dus ja, dat is hartstikke fijn. Dat is een super lekker gevoel. En ja, lekker zo doorgaan en die flow vasthouden. Zondag wacht Willem II. Eerst een lange vlucht. Kijk je daar nou tegenop of denk je nou, is wel prima, ik doe lekker mijn ogen dicht? Nou, daar kijk ik wel een beetje tegenop. Ik moet zeggen, de heenweg ging nog best redelijk. We hadden echt wel een super vliegtuig, dus dat heeft geholpen. Maar ja, het is wel even een stukje. Maar ja, nu in ieder geval met deze winst en 3 punten is in ieder geval heel anders naar huis gaan dan anders. Dus komt goed. Morgen lekker even herstellen nog hier vanavond, morgen en dan snel het vliegtuig in en klaarmaken zondag. Zondag je 4e op rij. Dat is het doel, zeker. Congrats with your starting debut. With what feeling did you prepare for this game? Yeah, it was funny. I mean, it was a long time. I didn't play a game, so I'm happy to come back and to help the team to win an important game. And it was really important and not easy because we were away with a team dangerous. So I think we did our job and we are happy about that. So how did it go personally? Yeah, I felt good because honestly, in training, I feel I'm not at my top for the moment, but it's normal. I come back from a injury, so need time. But I'm happy how I felt today. I was comfortable physically, mentally, so I'm happy. You switched position with Josip Schutalo. Why? Can you explain that? I don't know. You have to ask the coach. Maybe Schutalo is more right center. Is more usually play there. So today to change for him maybe was a little bit strange. For me, it's the same. I mean, but the coach have this choice, and it's okay. The important is to do the job, our job, and take the points. It was a difficult game in the beginning, especially. How helpful was the red card in the beginning? Yeah, honestly, it was important for us. Mika did a great job in this action, and after that, the things become better. And yeah, we are happy to take these points. Very important to score 3 goals and also can be important at the end of the stage. When you got off, what did the coach and the teammates say to you? Oh, yeah, congrats, happy to you to be back. So I'm happy to share this moment for me because honestly, I passed 3 months in the hell, but now I start to feel better, and I hope to help the team soon as possible with other game. You said hell. Was it so difficult for you? Was it? Yeah. Yeah, my injury was really bad. And honestly, to become again a player and to feel the legs, the strength, the condition needs time. But now the things are very better, and I'm happy about this. I can improve a lot more everything, but I think the way is the right way. Yeah. So an emotional moment for you. Yeah, I'm happy. I'm really happy. Yeah. So the beginning of this trip was a bit disappointing. Your visa
And yesterday, not many people know this, but you got stung by a bee, by a wasp. I was, I think it wasn't a bee, it was a helicopter. Oh, It's enormous because I can't show now, but I have a red big, how do you say, I don't know in English, but yeah, it was enormous, but it's okay. The important was tonight and everything go well. Very happy with the win, I think. And now a trip back to Holland. Is it a long flight? How do you look forward to that? Serie TV, Netflix, movie, and I have some book to read. Probably, yeah. I read a little bit and watch movie, and it's okay.